Hait, mensen, wees een Eskimo deze dagen. Kleed je goed, het is koud. Nee, maar even serieus. Jullie weten precies waarom we er weer zitten. De allereerste Weekend League Rewards van FIFA 20. Waarop mensen, welkom terug op mijn YouTube kanaal. Mijn naam is Ariston Dunu en welkom bij de allereerste FIFA 20 Weekend League Rewards video. Niet alleen Weekend League, maar ook Division Rivals. Ja... misschien kunnen we wat leuks pakken. Als je de Team of the Week niet hebt gezien, die krijg je zo meteen te zien. Er zijn wat interessante namen zoals Dybala. Is 89 rated uit mijn hoofd. Immobile. Jorginho zag ik erin. Semedo zag ik erin. Radetzky. Verratti. Zal niet heel veel waard zijn. Maar toch, you never know. Misschien kunnen wij wat leuks gaan pakken. Bring me some luck. Kom op, guys. Gun het mij. Electronic Arts. Gun het mij. Het zou leuk zijn om een keertje met een knaller te gaan beginnen dit seizoen. Wat de Division Rivals betreft heb ik geen idee welke rank ik ben geëindigd. Maar dat gaan we zo meteen zien. Ik heb er zin in. Veel energie. Hebben jullie er ook zin in? Doe even een duimpje omhoog. Vergeet zeker niet te abonneren. Zet het belletje aan. Je kunt me volgen op de gram. Aristot_Dunu. En dan gaan we lekker beginnen met de Weekend League Rewards. Jawel man, we zijn er jongens. We zijn er gewoon. De Champions Weekend League Rewards kunnen geclaimd worden. Ik wil mijn team gaan upgraden. Ik laat eerst even de Team of the Week zien. Ja, Verratti, een 3-4-3 systeem. Oké, Virgil van Dijk, wat kom je doen? Krijg ik Virgil? Oké, dit is de Team of the Week. Nelson Semedo is normaal gesproken een rechtsback. Hier heb je niet heel veel aan. Wie speelt er nou met hem op linksback? Normaal gesproken in FIFA hebben we altijd een probleem op rechtsback. Heb je niet heel veel opties. Maar op linksback wel. Je hebt Alexandro. Je hebt Robertson tegenwoordig die ook goed is. Je hebt Jordi Alba en ga zo maar door. Maar Semedo heeft dus een linksachterkaartje gekregen. Wel goede pace. Physical, moi. Verdedigen, moi. Kan wel goed dribbelen. Ik weet niet. Ik vind dit altijd zo'n net niet kaart. Gomez die zal wel wat waard zijn. Die wil ik sowieso pakken. Mindere stamina. En waarom staat alles op min 22? Wat zie ik op mijn scherm? Laten we gewoon concluderen dat ik Gomez gewoon wil gaan pakken. Jorginho die wil ik niet. Die zal wel heel cheap zijn. Verratti zal ook wel redelijk cheap zijn. Heeft best wel goede stats. Maar... ik wil Dybala, 89 rated. Immobile zou ik ook wel willen. En wel leuk dat Steven Bergwijn weer een informkaartje heeft gekregen. Ik moet gaan handelen. Ik heb 168k coins. Ik krijg nog 125k erbij voor het halen van Elite 1 sowieso. En dan nog packs natuurlijk. Lucas Leiva, Marco Asensio zijn weg. Ik heb nog Morata. Ja, deze spelletjes zullen misschien wel, wat is het, 7k gaan opleveren. Okay. We hebben natuurlijk nog Division Rivals gespeeld. Kan ik die ook claimen toevallig? Ja, we claimen eerst de Weekend League in ieder geval. Oké, Elite 1. 27-3 gehaald. Bij 25-2 verloor ik helaas. Mijn wedstrijd wel zwaar terecht hoor, daar niet van. En de andere twee losses die waren, hadden niet gehoeven. Laat ik het daarop houden. Maar goed, Elite 1. We krijgen in ieder geval 125k munten. Daar had ik het al over. Nou, ik kwalificeer me meteen voor de volgende Weekend League, maar dat was al gebeurd. 2 Jumbo zeldzame spelerspakketjes. 2 Premium Team of the Week pakketten. Dat is niet veranderd, dus dan heb je 2 keer 3 spelers. Totaal 6 informkaartjes. 3 player picks. Oké, okay. Untradable. Ja, goed. Kan ik deze skippen of niet? Items laten sorteren. Ik heb in ieder geval de coins al binnen. Rivals. Kijk, de Division Rivals. Die staan ook klaar. Dat samen spelerspakket. Mega pakketje. Dat zal waarschijnlijk tradable zijn. Dit is untradable. Krijgen we wel iets meer pakketjes. En dit... 42k coins. Wel weinig, man. Nee, dan gaan we voor de tradable pakketjes. Kiezen we daar in ieder geval voor... dat is mooi. Oké, rank 3. Wist ik niet eens. Geen idee. Mega pakketje, zeldzame spelerspakket. Dan sparen we alle pakketjes. En gaan we even kijken. We beginnen met de player picks. Oké. Ik klik gewoon blind. Dit is Radetzky. Oké, 85 rated keepertje. Daar zit ik precies voor. Dat kunnen jullie niet zien. Maar nu zien jullie het wel. Radetzky. Best een degelijke keeper. Ja, doeltrappen. Ja, elke keeper heeft dat eigenlijk wel een beetje. Dat dat een handicap is. Maar Radetzky, Bayer Leverkusen, Bundesliga. Ga ik denk ik niet gebruiken. Maar ik kies hem wel. Is de eerste player pick. Kan slechter. Zeker niet verkeerd. Wat hebben we nog meer? Aitor. Kijk, Marco Verratti. 85 rated, 87 rated, steady. Hier mogen we niet over klagen, jongens. Wat voor statistiek heeft hij? Ja, redelijk verdedigen. Zo, hij kan lijp goed dribbelen, man. Is dat echt zo?
Verrat die, ja? Ja, hij is een fenomeen dus. Wat een beest. 4-star weak food, 4-star skill moves, normaal hoog work rates. Ja, best een grappig kaartje eigenlijk wel. Hij is fysiek helemaal niet sterk, maar ja, we kiezen in ieder geval Verratti. Dus dan hebben we in ieder geval de eerste twee spelers die goed zijn, man. Waar ik echt wel blij mee ben. 85 rated Radetzky en 87 rated Marco Verratti. De derde speler, de laatste. Jawel, jawel. Let's get it. Let's go, let's go, let's go. Oké, Adama Traoré. Gomez, ik kom zo bij je, grap. Ik kom zo bij je. We hebben gewoon weer Verratti, Jorginho. 85 rated. Jongens, we mogen niet klagen over de player pick. Sowieso niet. Kozak, Steady. Adama Traoré, die heeft Manchester City doodgemaakt, hè, laatst. Hij heeft ze stuk gemaakt, grap. Ja. 4-star skill moves. Oké, geen weak foot. 1,78. Hij is wel snel, grap. Is dit dan de beste speler? Ja, dit is de beste speler in FIFA 20. Hij is nog sneller dan Mbappé. Die heeft 96 pace. Grappig kaartje, maar hier gaat het niet om. We hebben Verratti weer, Jorginho. Maar we kiezen natuurlijk Gomez. Vind ik een leuke supersub. Wel lastig voor de qualifiers, aangezien ik 84 algemene rating moet hebben. Maar voor de Weekend League is dit echt wel een leuke speler. Want hij heeft, wat mij wel tegenvalt trouwens, 87 dribbling. Ik dacht dat het hoger zou zijn. Als je kijkt naar Marco Verratti, die heeft... Het is het 91 dribbling, dat is wel lijp. Maar 95 balance is wel heel ziek. Ik vind dit een hele leuke super sub. En hier ben ik sowieso blij mee. We hebben 3 goede player picks. Ja, het is ons eindelijk een keer gegund. Oké. Maar jongens, hier draait het natuurlijk om. Zeldzaam spelerspakket, Steady. Jumbo, zeldzaam spelerspakket. Ja, kijk, deze twee moeten echt wat gaan opleveren. Een mega pakketje, Premium Team of the Week. Premium Team of the Week, dat zijn 2 keer 3 informspelers. Met welke zullen we beginnen? We beginnen gewoon vooraan. Zeldzame spelerspakket, tromgeroffel. Wat krijgen we? Het schijnt zo te zijn dat als je aan de zijkant zwarte strepen hebt, dat je dan een informspeler hebt. Dit zijn niet eens borden, man. Skip. Uiteindelijk zit dit in mijn packs. Het is wel tradable, dus dat is wel steady. Savic, jij bent niks waard, toch? Nee. Nee, gaat wel naar de transferlist. De rest kan, denk ik wel, naar de Quicksal. Ik weet niet of Murillo wat waard is. Dan was dit het eerste pakketje. We zitten op 300k. Dan moet ik gaan rekenen. Varane kan ik nog verkopen. 210k. En Langley. Langley is ook 80k. Tenminste, ik weet niet of die nu gedaald is of gestegen. Maar gisteren keek ik voor het laatste, was die 80k. Dus dan hebben we sowieso al 300k erbij zitten. Op 600k. Dan kunnen we waarschijnlijk Rio Ferdinand gaan halen. Waarschijnlijk wel. Maar we zijn nog niet klaar. We zijn nog lang niet klaar. Wie packen we? We willen wat moois. We willen iets sieks. Ik wil een icon. Nee, dit is waarschijnlijk een walkout. Waarschijnlijk is dit een uitlopen. Een uitlopen. Nee. Een inform. Oh, dat zag ik helemaal niet. Of die strepen niet. Dit is dunk. Wauw. Ik moet het wel gaan leren, man. Het is niet eens een walkout. Het zijn gewoon borden. Nee, ik was ineens hyped omdat hij zo traag ging, toch? Ik moet het nog steeds gaan leren, man. Heb ik het nou nog steeds niet door? 2 informs zelfs. En Robertson. Ja. Oké. Grappig. Robertson, jij bent zeker wel wat waard, toch? Pardon. Robertson is zo dan toe duur. Dit had ik dus echt niet verwacht. Robertson is gewoon 75k. Een 85 rated linksback. Naar de transferlist gehad. Pizzi, jij bent ook ineens 100k. Nee, lijp. Oké, transferlist. Ga allemaal maar naar de transferlist. Skid it, man. Dit is niet normaal. Dit is ziek. Kunnen we hier wat aan uitkrijgen, man? Ik ben wel een beetje hype nu, man. Come on. Er komt een icon uit. Gun me een icon. Nee, dit zijn borden, toch? Ja, dit zijn borden. Engels, Spitta. Wel een inform weer. Defoe. Jermaine Defoe. Grappig. Julian Brandt en Lo Celso. Kijk, Brandt is ook alweer, wat is het, 14k waard. Steady, transfer list. Wat zit er nog achter? Kijk, Memphis Depay. Jongens, oh, wat zie ik allemaal op mijn scherm, jongens. Wat zie ik allemaal. Kijk wat we pakken. We hebben gewoon een duplicate Memphis Depay. En je moet ook nog maar eens kijken. Kijk altijd naar je duplicates, jongens. Kijk altijd. Misschien heb je Cristiano in je team en dan staat hij helemaal achteraan. En doe je gewoon quicksell en dan ben je hem kwijt. Oké, hier draait het om. Deze 2 pakketjes. Premium Team of the Week pakket. Ik begin niet vooraan. Voor het geluk begin ik achteraan. Ik heb geklikt, jongens. Capuchon op. En mijn broek vet laag. Wat? Euro's in mijn zakken daarom. Kijk eens. Oké, dit ziet er grappig uit. Dit is Nederlands. Dat is Steven Bergwijn. Cam. PSV. 84 rated Bergwijn. Dan kan er ook niks achter zitten. Stevie B. Ik vind hem wel hard, man. In het echt sowieso. Steven Bergwijn. Ik vind hem wel hard.
Palois en weer de Faux. Ik heb geklikt, jongens. Ik heb geklikt. Het laatste pakketje van de video, van de rewards. Oh, bring me some luck, bring me some luck. Oké. Okay. Nee, man, het is ook geen walkout grap. Ik zie het al. Braziliaans, spits. Dat is, wie speelt bij Aston Villa? Wesley. Geen walkout, jongens. Wel in vorm uiteraard, maar... Ah, oh, geen Gomez, geen Dybala. Dat zou ik wel tof vinden, man. Aitor, Quicksil. Dus die gaat ook meteen naar de Quicksil. Sané, dat wist ik al, dat was ook Quicksil. Wesley, ben je wat waard? Zo, wel 90 fysiek. 90, hij is al wat waard. Ik ga hem wel op de transferlist zetten. Kijk, wat voor stats heb jij, man? Kijk, 82 stemmen, dat zien jullie niet, maar... Wow, 97 kracht en 84 agressie. Wat een kaart is dit. Goed, hij gaat naar de transferlist. Dan waren dit in ieder geval de packs, boys. 383k gegarandeerd. Dat is mooi. Oké, jongens, het is tijd om de aankopen te doen. We hebben ruim 848k coins. We beginnen met Eder Militao. Is dit de kaart? Dit is hem. Aankoop geslaagd. Dan is het nu tijd voor de aankoop van de video. Ja, Rio Ferdinand. 634k is de goedkoopste. By now. Rio Ferdinand, we hebben hem in de squad. Pack opening, ben ik tevreden over. En jongens, this is my squad. Mensen, ik zit hier met een glimlach. Natuurlijk, je had beter kunnen packen. Je had Dybala kunnen packen, Immobile. Maar we hebben uit de player picks Gomez gepakt, Verratti, Radetzky. Als je kijkt naar de rating, gewoon puur naar de rating, dan mag ik zeker niet klagen. Maar uit de andere packs heb ik ook gewoon Robertson gepakt. Die is gewoon 75k gehad. 75k, Julian Brandt, Depay, Duplicate. We hebben wel wat coins eruit kunnen halen, want dat is wel steady. Rio Ferdinand is de gloednieuwe aankoop en de tweede icon in mijn team. Ik verwacht natuurlijk heel veel van hem. Morgen ben ik sowieso terug met zowel een livestream als een Weekend League video. Dan krijgen jullie een video met een aantal games waarin ik speel en mijn team natuurlijk uitgebreid laat zien. Ik moet toch eerlijk zeggen dat ik hier wel een goed gevoel aan over heb gehouden. Vond je dit nou een leuke video, net zoals ik? Doe dan eventjes een duimpje omhoog. Abonneer op mijn YouTube kanaal, zet de meldingen aan. Volg me op de gram, Aristot Ndunu. Er komt uiteraard meer content aan, maak jullie geen zorgen. Thanks voor het kijken, ik zie jullie snel bij een volgende video of een livestream. Zoals altijd zeg ik, doe relaxed, rustig aan. Ciao, ciao.